de vorige raad. Maar daar stonden de meeste textielfabrieken, daar wonen de rijkste mensen van de stad. Ja, ik zeg altijd maar zo, als je op de Wolkenstraat loopt, dan moet je de benedenverdieping weer even vergeten en gewoon even omhoog kijken. En we hopen niet dat het gewoon direct even stilstaan. Er staat nog een pand bij van Smarius. Bijna op de hoek van de Lambert de Wijnstraat. Daar hebben ze de gevel laten staan. En die gevel, die heeft een aantal jaren gewoon helemaal los in de steigers gestaan. Krap, gestut. Dan denk je, dat kan niks meer worden. Dit heeft gewoon jaren zo gestaan. En daar hebben we de achterkant, die gewoon een huis tegenaan gebouwd. En die staat bij de hoek van de Lambert de Wijnstraat. Helaas zijn de letters en de naam van Smarius helemaal weggepleisterd. Maar de gemeente Tilburg is dit moment druk bezig om alle bedrijven waar de bedrijfsnamen op staan. Hè. Bijvoorbeeld kijk naar de kinderwagenfabriek van Delft. En je kijkt naar de wolimporteur die in de IJzerstraat zit. Al die dingen worden allemaal weer naar voren. Toch maar te laten blijken dat Tilburg best wel wat in zijn maat staat. Want naast Wolfstad waren we natuurlijk ook Wijnstad. Pardon? Wijn? Tilburg is. Tilburg is van Verpen. Tilburg is ook wijnstad nummer 1. En waarom? Mijn vader en moeder altijd al tegen mij, jongen, als je naar boven gaat, of je gaat naar beneden, ga nooit met lege handen. He, dus met andere woorden, neem alles mee naar boven, of neem alles mee naar beneden. Dat zeiden die fabrikanten ook tegen hun transporteurs, al die wollen stoffen, weggebracht werden naar België, naar Frankrijk, naar Spanje, naar Italië. Breng maar mee terug. Dus die maten in vrachtwagens die vol met wijn. De geestelijkheid lust hem graag, toch? En de fabrikanten lust hem ook graag. En de kelders van Verbund, die zaten in de Lange Straat. En die is nu de Wingerthoek. Dat is nu de Wingerthoek. Dat is ook weer zo'n inbreidingsterrein waarbij je gewoon nu overheen kunt lopen. En daar vertel ik altijd het verhaal van Cavo. De kelders van Verbund. Verbund had natuurlijk hele goede wijnen, naast Kersens en Wielsen. En die hadden we nog meer. Verbund, je merkte rond de jaren 65, 1965, toen de supermarkten kwamen, dat hij de wijn niet meer aan de man kreeg. Want om 17, 18 gulden voor een fles te vragen, terwijl je in de supermarkten, toenmalig opkomers Albert Heijn, Simon de Witte, Kruiker en zo, een fles wijn kocht voor 6 gulden, 7 gulden, dacht Verbund, nou, weet je wat, ik ga water bij de wijn doen, letterlijk. En dan krijg je de flessen van de wijnen van Cavo, ik weet niet of je ze nog kent. Kaven van kelders, van Verbund en O, van water. En zo is die naam ontstaan. En die werd in Tilburg al heel kort daarna, werd hij al genoemd Chateau Mitre. Want als je twee glazen had, hij de woonlaag kocht aan. Die heeft ook niet lang bestaansrecht gehad. Maar op dit moment wordt 75% van alle wijnen die in Nederland wordt gedronken, wordt nog verhandeld via Tilburg.